Grieters weer binnen Friesland jongen, is dat een hele fantastische voetballer. En na Abel Enstra denk ik dat Grieters mij nog een aantal spelers aan de beurt is om neem te worden. Nou, hij weer technisch zeer vaardig. Hij weer behoorlijk snel. Hij weer ongelooflijk creatief. Hij had een fantastische eindpaas. En hij wist heel aardig wat er op veld gebeurde. En die scorend vermogen. Hè? Dirk Zijnstra, een fantastische keeper, atleet. Een man met brani, uitstraling. En een fantastisch keeper. Hè? Er staat een kerel op een goal. Nou ja, hier hebben we nog wel een aantal. Blauw, wits-blauw, zeer technisch. Meestal wat aan de vette kant. Weer stevige benen. Hele goede voetballer ik. Nou, hier hebben we de Visser. Die kant van Hemmerik. Hier dacht ik bij ODV vroeger voetballen. Linksboeten. Ik een hele nijvere, rosbenige linksboeten. Die ongelooflijk fanatiek tekeer gaan. Die de hele linkerkant bestreek. Ja, dat was een heel bijzonder elftal. Toen had Jubbe een top elftal gaan. Of dat verder in het amateurvoetbal. Dan denk ik dat we zelden een goed elftal jongen.